Kevin Bruisten is 24 jaar en had al die verschillende clubs spelen. Hij begon in Nijmegen, maar speelde zo'n 2005 ook al eens 2 jaar bij de Flyers. Via Amsterdam en een miswere avontuur in Noord-Amerika en Duitsland pakte hij met Nijmegen de landstitel. Verleden seizoen speelde hij voor Eindhoven, maar nu dus dagswerk voor de Flyers. Wat brengt mij bij Heerenveen? Dat is eigenlijk een heel makkelijke vraag. Dat is de fans, de atmosfeer. Als je kijkt naar bijvoorbeeld een team als Eindhoven, heel leuk. Ze hebben het goed voor elkaar. Alleen ja, er zitten 100 man op de tribune, 200 als je geluk hebt. En hier zoals vanavond, daar zitten toch 1500 man denk ik, of 1200 betalenden op de tribune. En dan, ja, dat creëert een sfeer. En ja, dat vind ik heel belangrijk. Bruisten combineert het ijshockey met een studie fysiotherapie in Papendal. Hij denkt dat zijn team overal voor verrassingen zorgen kent dit seizoen. Het is leuk om mee te doen met de bovenste 2, 3. En Heerenveen denk ik dat hij zeker een kans maakt om bovenin mee te draaien. En ja, de ambities zijn natuurlijk altijd om kampioen te worden. Ik ben het 1 keer geweest met Nijmegen, ja. Het smaakt naar meer. Doet Nijmegen in 2010 de landstitel pakte, wie Chris Eimers der trainer. Eimers weet dan ik wat voor type speler hij met Bruisten helpt. Kevin is een natuurlijke goalscorer. Hij heeft een ongelooflijk goed schot. Is een heel fijne jongen in de groep. Werkt hard. Is niet iemand die heel gauw op de voorgrond treedt. En ja, is prettig mee samen te werken. Bruisten is dwaande een topscutter te worden. Bij Eindhoven scoorde hij vorig seizoen maar liefst 48 goals in 44 duels. Een superscore. Bij de Flyers had hij na 4 wedstrijden ook al 7 goals en 4 assists. Daarmee stiert hij onnota tweede op de topscorersranglist. Ja, tot nu toe gaat het heel lekker. Ik hoop dat ik het nou een beetje vast kan houden. Want constant zijn is meestal de truc om dat goed voor elkaar te krijgen. En ik hoop dat ik het nou goed vast kan houden. De thuiswedstrijd in Eindhoven wordt een dreig verhaal voor de Flyers. Een week eerder hingen ze in Eindhoven nog met 5-2 won. Maar hier komen ze in de eerste periode op achterstand terug een goal van Mike Verschuren. En dat is midnight zin van coach Eimers. En dit is al de tweede periode en een fantastisch doelpunt van Greg Collins. Binnenkant peel. Collins, de topscorer van Nederland, zorgt ervoor dat Eimers zijn zorgelijke blik net verstapje kan. Maar het is in de eind van de tweede periode dat Mike Nason, de captain, een lietsbietje waarom de waan kan. En de Flyers binnen dus nog in een race. Maar scoren is dreig. Kevin Bruisten hier met 2 mogelijkheden van dichtbij. Hij hier net zien jonne. Vlak voor de eind van de tweede periode. Dan toch weer het goed bezit van de Flyers. Een biggelhut schot van Trevor Hunt. En toch nog een liekese staan. 2 gelijk. En dat betekent dat er een verlenging nodig is om de winnaar aan te wijzen. En in die verlenging is het de Flyers wat domineert. Daar stiert Kevin Bruisten bij een prachtige draai, maar weer net rekken. En dan minder dan een minuut te gaan. Bruisten tikje weer om. En daar de treffer van Trevor Hunt. De Flyers zwijnen en winnen met 3-2. Wij hebben het te spannend gemaakt voor onszelf. Want ja, hun overrompelden ons gewoon in de eerste 2 periodes. En die werkten gewoon harder als ons. En gelukkig ging het publiek er goed achter staan. En hielp ons even nog over de streep. Iedere wedstrijd komen we hier om 60 minuten te spelen. En dat hebben we vanavond gewoon niet gedaan. En daar ben ik, niet zo blij mee, om maar even zo te omschrijven.